Ach, kind. Ja. Bierkuchen. Ik neem ook even een stukje kaas. Oh, nou, dan neem ik zo'n pepertje met van dat witte spul erin. Je mag niet met volle mond praten, dus het is nu even stil. Welkom bij Wat Goed, onze eigen positieve podcast. Ja, want wij willen nou eens een keer heel veel positiviteit brengen. De zon schijnt en we klagen niet meer. We gaan lekker naar het terras, lekker wijnen. Heerlijk. Dus jij denkt wel dat je het kan? Nou ja. Positief zijn. Nou ja, dat ga ik althans wel proberen, Erika. Ja, leuk. Nou ja, weet je, we hebben al een hele leuke item in deze podcast. Ja, ik weet het. Wij gaan helemaal bellen met Britt Dekker, mijn vriendin. Ja, leuk hè? Ja, ik heb en het ook. Zij is altijd zo positief en vrolijk. Daar kijk ik al helemaal naar uit straks. Leuk. En weet je wat het is? Nou, wij hebben nu eigenlijk al goed nieuws. We zijn net gestart en we hebben nu al goed nieuws. Wat dan? Want het feit dat wij deze nieuwe podcast gaan maken is natuurlijk sowieso al hartstikke leuk. Ja, dat klopt. Dat is al een en al positiviteit. En ik zou zeggen, laten we beginnen met de eerste uitzending van Wat Goed! We gaan naar het eerste item, want we hebben natuurlijk wel een soort stramien waarin we werken. Nou, ons persoonlijke nieuws, daar gaan we altijd mee beginnen. Nou, en dat is inderdaad dat onze eigen Maxime, onze dochter, de jongste, die gaat over bijna een maand trouwen met Leroy. Ja, dat is wel het meest positieve van de afgelopen tijd. Hè? Ze zijn heel druk ermee bezig. Ik doe even zo, mensen. We hebben namelijk een glas voor ons staan. Oh, natuurlijk ja. Met een beetje wijn. En een lepeltje. En als we nou zo doen, dan horen jullie gelijk. Je mag ook wel zo doen. Oh, zij moet weer drie keer doen. Nou ja, in ieder geval, maakt niet uit. Dan gaan wij door naar het volgende onderwerp. Ja. Want anders gaan wij veel te veel uitspijden. Ja, maar luister, als jij nou heel snel op dat glas slaat en ik heb nog heel veel te zeggen. Ja, wat dan? Nou, weet je wat? Dan doen we de eerste keer doe ik dan zo. En als jij het er niet mee eens bent, doe jij twee keer. Oké, dan overrule ik jou. Dat kunnen we eventueel doen bij dat elkaar. Dat klopt, dat klopt. Nou, dus ik zou zeggen, wat was er nog meer positief nieuws? Nou ja, ik zit natuurlijk in de gemeenteraad. Noem je dat positief? Ja, tuurlijk. Als je je inzet voor het landsbelang, is het toch altijd positief? Ja, maar je bent zo vaak weg van huis. Nou, dat is toch lekker voor jou? Dan ben je lekker een avondje alleen. Ja, dat is eigenlijk dan toch wel weer positief. Ja. Dat klopt. Ja, ja, dat is waar. Ik ben blij dat ik het gedaan heb. Wanneer heb je weer vergadering? Vanavond en morgenavond ook. Dus deze week is vrij druk. Oh, wat heerlijk. Zo kan ik lekker weer kijken naar Droomhuis Gezocht en My Kitchen Rules. Ja, ja, doe dat. Nou. Ja. Ja, en dan ook nog goed nieuws. Was natuurlijk dat ja, maar waarom sla jij met het lepeltje erop? We hebben het hele item nog niet af, want wij hebben inderdaad nog heel goed nieuws. Ja, nou, dat bedoel ik. Maar daarom wil ik toch overschakelen van de gemeenteraad naar de verhuizing. Oh, nee, maar zo werkt het niet met het lepeltje. Oh, nou ja, bij mij wel. Nou ja, mensen, we zijn natuurlijk afgelopen maand, mensen, we zijn verhuisd naar het nieuwe huis. Ja, lekker. En hoe vind je het? Oh, ik vind het zo fijn hier. We zeggen elke dag wat tegen elkaar, wat is het mooie. En uit elk raam waar je kijkt, is het gewoon zo mooi. Het is net de Hof van Eden, zeg ik wel eens. Ja, dat klopt. Dat is leuk. En weet je, dan komen we 's morgens worden we wakker. Nou, en dan kom ik haar, hoor ik haar beneden al aan het koffiezetapparaat. Want dat maakt een vreselijke herrie bij ons. Dan moeten we ook nog eens een keertje een andere voor nemen. Ja, dat is een heel oud ding. Nou ja, en dan zeg ik, heb je lekker geslapen? Ja, ik heb zo goed geslapen, zegt ze dan. En om 4:30 's morgens hoor ik al die vogels. Dan beginnen ze. Ja. En dan na een uur, dan is het. Ik weet niet wat ze dan gaan doen, die vogels, maar dan zijn ze weg. Of whatever. Ja, rond zonsondergang en zonsopgang doen ze dat. Ja, dat hè? Is zo leuk. Ja. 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 Nou, we zijn helemaal happy. En die kinderen ook van ons, want ze zitten om de havenklap zitten ze bij ons in die tuin. Ja, dat komen ze vaak langs. Hè? Ik zeg tegen jou, nou, dat deden ze vroeger nooit. Nee, dat deden ze. Dan kwamen ze ook wel af en toe, maar ze zitten hier nu gewoon bijna elke dag. Ja, klopt, klopt. Ja, lekker hoor. Nou ja, meid, en wij zijn natuurlijk hartstikke blij dat het château in Frankrijk, dat is natuurlijk helemaal vendu, verkocht is dat in het Frans, vendu. Ja, en, maar we zijn toch wel weer op zoek naar een ander huis in Frankrijk. Een zogenaamd voor de voyage. Voyage? Wat is dat? Voor de vakantie. Een vakantiehuis. Oh, ja, dat is voyage, voyage. Dat was toen een hit. Ja, dat weet ik. Weet ik nog. Heel lang geleden. Maar ja, ik heb toch een beetje mijn twijfels. Ja, het is wel ver rijden. Ja, nou moet je luisteren. Daar hebben we het nog wel over. Oh. Ja, want nou, en die nieuwe mensen zijn enige eigenaren van Château Mariot. Ja, wat een leuke mensen.
Ja. Zo leuk. Ja. En ze hadden ook allemaal familieleden meegenomen. En die vrouw die zei op een gegeven moment... Nou, ze zegt, wanneer is de officiële overdracht? Ik zeg, nou, we gaan zo beginnen, want de notaris komt zo. Ja, ze zegt, want ik heb namelijk een hele speciale jurk meegenomen. Nou, ik zeg, wat leuk. Ja. Ze zegt, die heb ik in een, heeft mijn, haar zus of een vriendin had die in een kringloop gevonden. Helemaal zo, weet je wel, hier strak en dan zo wijd helemaal. Ja. Ja. Ik zeg, nou meid, wat leuk, doe aan. Ik zeg, nou, wij zijn helemaal underdressed. Want wij gingen natuurlijk daarna in de auto naar huis. Dus wij zaten gewoon in de spijkerbroek en een t-shirtje. Maar zij was helemaal chateauwaardig. Ja, helemaal chateauwaardige jas. Ja. Of jurk met een klein jasje eroverheen. En hij deed ook zijn pak aan met de stropdas. Ja, zo leuk. En enige dag met een lach en een traan. Ja. Ja, want wij waren natuurlijk, toen wij aankwamen in de auto... Ja, toen zeiden we tegen elkaar, oh wat erg, wat hebben we hier een hoop beleefd. En wat een mooie streek. En ja, het was allemaal positief. Ja, maar ja, dan moet je toch afscheid nemen. En dan bij de notaris zet je je handtekeningen. En dan is het... Ja, dan is het voorbij. Voorbij, fini. Ja. Fini, ja. En toen zeiden we tegen ze, nou, au revoir. Ja, en toen zwaaiden ze allemaal naar ons, weet je nog. En heb jij dan expres je jasje laten liggen daar? Zodat je nog eens terug kan. Nee, natuurlijk niet. Ik had een blazer laten liggen in mijn kast, in mijn slaapkamer. Nee, dat was een hele leuke blazer. Het was een zomerblazer met een ruit met een beetje roze erin. Nou ja, weet je, we moeten haar bellen of mailen. Jij mailt haar maar dat ze het op moet sturen met de post. Toch maar wel, hè? Ja, want voorlopig komen we er natuurlijk niet meer. Ja. Nou ja, en verder zijn we natuurlijk ook alweer, dat is ook positief, alweer bezig met de opnames. Van Chateau Meiland, alweer seizoen 7. Ja. Ja, ongelooflijk, hè? Ja, ongelooflijk. Nou ja, en aankomende zaterdag, 18 juni. Ja. Nou, dan hebben wij natuurlijk... Dan hebben wij een heel leuk avondje. Ja, dan gaan we naar Leroy en Max. Dan gaan we beneden in de Engelse pub. Dan gaan we kijken naar het jachtseizoen. Want onze Montana en Maxime, die doen mee. Ja, ja, ik ben zo benieuwd. Ja, ik ben zo benieuwd of ze het gehaald hebben. Maar laten we van het positieve uitgaan. Ja, want die meiden die zijn natuurlijk heel fanatiek, hè? Ja. Die lenen de poten uit hun lijf. Zou het niks voor jou zijn om een keer mee te doen? Nou, wat denk je zelf? Nee, nee, natuurlijk niet. Ik krijg er veel stress van. Jeetje, als ik 100 meter hard moet lopen, nou, dan val ik. Dan kunnen ze me oprapen. Laten we het wel positief houden, Erika. Ja, nou, dat is zo. Ja. Nee, dat wordt helemaal leuk. Dus zaterdag 18 juni. Ja, dat klopt. Ja, jachtseizoen. Enig. Nou, moet je luisteren. Wij gaan even door naar een heel ander gebeuren. Want elke week nemen we namelijk een opvallend bericht mee. Wat wij dan een goed bericht vinden. Ja, er zijn er best wel een aantal te noemen natuurlijk. Hè? Allereerst het weer. Er komt een hittegolf aan. Dus we kunnen allemaal wel lekker naar buiten. Naar de horeca, terrasjes, festivals. Ja, eindelijk. Eindelijk komt die zomer eraan. Wat een heerlijk positief geluid geeft dat. En weet je, ik vind het ook zo fijn voor de horeca. Ja, de horeca heeft natuurlijk de corona meegemaakt. Nou, die omzetten die gingen van zeg maar 12 point naar 0 point. Ja, maar ze zijn nou bijna weer op het oude niveau, hè? Oké, nou, en dat weekend wat dan aankomt... dan gaan al die mensen op die terrassen zitten. Ja. En die gaan gezellig allemaal van die bittergarnituren bestellen... met lekker een wijntje of een biertje erbij. Lekker, hè? Ik vind dat zo goed. Ja. Nou ja, en dan hebben we natuurlijk ook heel goed nieuws... want steeds minder mensen komen in de bijstand... Het kleinste aantal is nu sinds 8 jaar. Ja, Hoe zou dat komen dan? Ja. Oh ja, omdat er zoveel werk is, denk ik. Heel veel mensen kunnen natuurlijk aan het werk, die aan het werk kunnen. Nou, dat vind ik zo goed. Die worden helemaal weer gelukkig natuurlijk. Ja. Ja, ja en wij hebben natuurlijk zelf een beetje meegemaakt. Het was maar een maandje. Maar ja, je proeft wel een beetje van hoe dat is, hoe weinig geld je hebt. En als je natuurlijk gaat werken, dan verdien je in principe meer... En dan kan je jezelf weer redden. Weet je, dat is natuurlijk veel fijner. Nee, dat is een heel goed bericht. Ja, dat vond ik ook, inderdaad. Ja. Nou, en dan meid. Wat zit jij nou weer te kuchen? Ja, ik moet even kuchen. Ja, nou moet je luisteren. Heb jij het nog gehoord van die schattige prinses Amalia? Ja, die gaat studeren in Amsterdam. Ja, meid. Dat is helemaal een ommezwaai. Want al die mensen van het Koninkrijk, die hebben altijd in Leiden gestudeerd. Ja, maar waarom zou je allemaal in Leiden moeten gaan? Dan moet je toch zelf uitkiezen welke universiteit het beste bij je past? Ik denk dat die Amalia een hele sterke wil heeft. Ja, en dat vind ik ook zo leuk. Zou best kunnen. Nou, ik hoop het voor haar. Ja. Maar hoe doet zij dat dan? Zij gaat natuurlijk niet op een wachtlijst of bellen van... heeft u nog een kamertje vrij? Ja, dat moet je aan de, hoe heet dat? AVD? RVD. RVD. Rijksvoorlichtingsdienst. Ja, die, maar dat houden ze natuurlijk allemaal geheim, joh.
Ja, maar dat regelen zij natuurlijk. Maar hoeveel vierkante meter heeft ze dan? Zou ze ook op 45 meter zitten? Zou zij dan in een gedeeld studentenhuis zitten met van die vieze toiletten en een vette keuken? Ja, hoe zou de kamer eruit zien? Zou ze het modern inrichten of klassiek? Net als bij de vader en moeder, bij Maxima en Alex. Want nu kan ze dat natuurlijk zelf bepalen. Dus nu gaat ze haar eigen stijl natuurlijk aanbrengen. Ja, dat zou ik ook wel eens willen weten. Ja, ik zou inderdaad wel om een hoekje willen kijken zo bij de. Ja, meid, wat heb je het leuk? Of kijk je uit met die kaarsen? Ja, ja weet je, je gaat straks weer naar de zomer, ga je de winter in. Dan gaat ze natuurlijk ook allemaal van die bougies. Heet dat in het Frans, bougies? Hey, luister eens. En we hebben het nou natuurlijk over Amalia. Wie vind jij nou bijvoorbeeld de leukste prinses? Want er zijn natuurlijk drie. We hebben, wacht even, Amalia, Alexia en Ariane. Ja, zoiets. Ja, ik weet het niet. Ken ze niet zo goed. Ja, ik wel. Oh ja? Ja. De middelste is denk ik het meest fashionable. Ja, die heet Alexia. Weet je, met dat beetje rossige gloed over haar. Dat is wel een leuke meid om te zien. Ja, ik vind ze alle drie leuk, hoor. Ja, ik ook. Ja, maar je hebt altijd eentje die eruit springt. Bij Amalia, als je naar Amalia kijkt, dan denk je altijd... meid, wat een apart leven heb je. Hè? Ik bedoel, het is toch heel wat. Ja, als je daarvoor klaargestoomd wordt. Ja, maar ja, weet je, dat meisje is natuurlijk... Die komt die baarmoeder uit en die is prinses. En ja, die wordt zo opgevoed. En dat zit helemaal in haar genen. Ja. Zij praat natuurlijk ook... Koninklijk? Nou, nee, dat wil ik niet zo zien zeggen. Ik ben blij dat zo over is. Ja, Beatrix, die had altijd zo'n hete aardappel in de keel. Ja, die had vroeger een hete aardappel in de keel. Weet je nog? En zeiden we altijd, waarom praat ze zo raar? Nee, dat doet Amalia niet. Nee, lekker hè, zo gewoon. Ja. Ja, vond ze een leuke meid. Wat is er? Het is tijd voor een spelletje. Wat goed! Oh, gaan we een spelletje doen? We gaan een spelletje doen. We gaan elkaar om en om een dilemma voorleggen. Oké. Nou. Dan moet je dus kiezen. Ja, het is natuurlijk altijd kiezen tussen twee kwaaien. Je moet één kiezen, hè? Dat is verplicht. Jij mag de eerste stellen. Oké. Aan mij. Oh ja. Ja, ik weet het al. Wacht even. Wil je elke dag 2 uur in de make-up als een Kim Kardashian? Of elke dag op van die hele hoge stiletto hakken? Jezus, hoe kom je erop? Ja, dat heet een dilemma. Ja. Dan moet je kiezen uit 2 dingen. Ja, 2 vreselijke dingen altijd. Ja. Nou, dan denk ik, met die stiletto hakken hou ik ook niet vol. Zie je me hier al lopen in dat gras? Nee, zeker niet met zak helemaal weg. Jij hebt enorme hoge wreven. Nee, dan ga ik toch voor die 2 uur in de make-up. Dat dacht ik al. Dan heb ik gewoon een praatje. En als ik dan naar het dorp ga, zie ik er heel goed uit. Ja, dat kies ik. Ja. Nou ja, jij hebt gelijk. Ja. Och, kind. Ja. Weer kuchen. Ik neem ook even een stukje kaas. Oh, nou, dan neem ik zo'n pepertje met van dat witte spul erin. Je mag niet met volle mond praten, dus het is nu even stil. Heb je hem al weg, dat kaasje? Nee, nog lang niet. Oh, wat pepertjes, maar ook veel te pittig. Ik spoel het even weg met een beetje witte wijn. Ik ook, ik blus het af. Oh, nou, kan jij het alvast voorlezen? Dan kan ik alvast denken. Nou, je moet kiezen. Of je wast je haren elke dag met mayonaise. Ja. Of je praat altijd en overal door een megafoon. Of je praat altijd... Weet je, als een toeter. Nee, dan worden mensen gek. Ja, dat worden ze nou gek van mijn stem. Nou, laat staan door de megafoon. Nee hoor, ik weet het al, heel makkelijk. Ik was gewoon elke dag mijn haren met mayonaise. Dan zie je er toch niet meer uit. Jij zegt altijd, mijn haar moet goed zitten. Ja. Dan wordt het 1 plakkerige vette bende. Ja. Ja, maar weet je, die andere, ja, maar dan zit ik er zelf mee. En anders ga ik andere mensen lastig vallen. Wij moeten er naar kijken. Ja, nou ja, wil jij liever dat ik de hele dag hier door huis met een megafoon loop dan? Nee, dat heb ik liever. Dan kan je altijd een petje opzetten. Ja, desnoods. Of een leuke band om mijn haar. Of een leuke sjaal van mezelf. Ja, dat is waar. Ja. Nee hoor, doe maar die mayonaise. Zie je het nou? Ja, ik zei helemaal het goed. Nog. Nou, oké. Okay. Nou, meid, moet je luisteren. Erika als eerste vrouwelijke premier. Nee. Of Erika krijgt een baan als een professionele grasmaaichauffeur. Oh, zo langs de snelweg, zo met zo'n heel lang ding met van die tanden eraan zo. Ja, nou ja, het was jouw favoriete bezigheid op het château. Altijd op die grasmaaier, dus. Ja, of inderdaad, eerste vrouwelijke premier. Nou ja, weet je wat het is? Als je gras maait, dan ben je wel lekker buiten. Dat vind ik wel heel fijn. Maar ja, om nou te zeggen, dag in dag uit gras te maaien, daar zou ik ook een beetje tureluurs van worden. Ja, nou ja. Maar kijk, eerste vrouwelijke premier, dat is natuurlijk ook een pokkenbaan. Maar dan kan je wel wat betekenen.
Ja, nou, en dat. Nee, dan zou ik toch daarvoor gaan. Toch voor die eerste vrouwelijke premier. Ja, dan premier. Toch een lekker bureau en een mooi kantoortje, een kopje koffie erbij, een beetje sparren met iedereen en zo. Ja, zou ik toch dat doen. Ja, weet je, en ik heb wel eens gehoord dat als je dan gewoon in dat zorentje zit en dan zit je daar achter je bureau en dan komt er gewoon iemand en die klopt en dan staat er een man en een vrouw en dan zegt hij: hallo Erika, premier, wilt u koffie of wilt u thee? Ja, en dat wordt dan helemaal gebracht, zo helemaal op een blaadje. En als ik dan zeg, nou, doe maar warme chocomel met slagroom. Dan regelen ze dat allemaal in het zorentje. Nou weet ik het helemaal zeker. Ja, natuurlijk. De eerste. Dat snap ik. Luister. Ja, ik luister al de hele tijd. Oh. Als je dood bent. Ja. Wil je dan begraven worden in je eigen tuin, hier? Ja. Of wil je opgezet naast Bonbon komen te staan? Oh, wat een raar dilemma, Erika. Nou, het is voor mij ook erg. Even kijken, opgezet worden. Ja, of zal... in je eigen tuin begraven. Ja, of in de tuin begraven. Wel gezellig. Ja. Ja, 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 ja. Maar het mag niet, hè? Hoeveel meter? Dan ben ik in overtreding. Want ze zeggen, u heeft een lijk in de tuin. Dat weet Komt niemand. Komt u maar even mee. Wij houden dat onder ons zelf en de family. Nee, moet je luisteren. Ik ga niet opgezet worden. Nee, nee, dat kan ik jullie ook niet aandoen. Nee, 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 joh, want ze schrik je dood elke keer als je de kamer binnenkomt. Dan denk je, misschien gaat hij straks nog wel weer praten. Dat hij ineens gaat gillen. En dan moet je hier staan met dat sjaaltje zo over je schouder. Oh, wat nee, hoor. Nee, hoor, ik laat me gewoon lekker in mijn eigen tuin begraven. Lekker gezellig. Ja. Weet je? Dan kan ik nog eens bij je gaan zitten. En we hebben tegenwoordig hele goede schoppen. Dus dat gat is zo gegraven. Ja. En dan eerst wel even leuk met bloemetjes zo over me heen en zo. En dan pas dat zand. Ja. Dus, hè? Ja. Bloemetjes, rozen. Ja, rozen of zo, of whatever, bloemetjes. Oh ja. Ja. Nou, goed idee. Leuk, hè? Nou, eerder heb ik voor jou nog een dilemma. Of de verfilming van Erika's boek met Chantal Jansen in de hoofdrol, of een musical van Martins boek met Johan Derksen in de hoofdrol. Ja, een musical. Nee, daar ga ik. Nou ja, ik vind het wel een leuk dilemma. Nou, hou ik niet zo van musicals. Nee, ik ook niet. Maar om nou te zeggen, mijn boek wordt heel erg door mij alleen verteld. Dus misschien, en Chantal Jansen, ja. Nee, dat vind ik nou niet zo'n goed idee. Nee. Nee, dus. Die zou ik niet vragen. Dus dan zou ik kiezen voor een musical. Want in jouw boek komen heel veel mensen voor. Jaap en Montana en iedereen. En Johan Derksen in de hoofdrol als jou. Nou, dat is toch enig? Ja, het lijkt mij ook een heel goed dilemma. Ik vind het een heel leuk idee zelfs. Ja. Zullen we hem eens vragen? Ja, nee, ik kies voor de musical. Nou, gefeliciteerd. Nou, ik kom kijken, als ik dan nog leef. Mag je op de première komen? Ja, ik neem even een slokje wijn. Ik ook. Ja. Oh, lekker. Heb je nog een dilemma of zijn we klaar? Ja, nee, ik heb er nog eentje. Oh. Luister. Ja, ik luister weer. Of je moet vanaf nu alles wat je zegt zingen. Of je moet elke spin die je verder in je leven tegenkomt opeten. Of je moet nu vanaf nu alles wat je zegt zingen. Dus dan moet ik zingen. Je moet of alles ik moet al zingen zeggen. Of een spin opeten. Elke spin die ik tegenkom. En dat is heel veel eiwitten. Lekker hoor. Ja, ik weet het al. Wat dan? Nou, dat zingen gaat me helemaal niet goed af. Nee, daar word je gek van. Ja, en ook weer al die mensen die dan denken, oh, nou, ja. En dan moet ik zingen. Stel je voor dat ik elke dag moet zingen en dan met Chateau Meiland opnames. Nou, dan kijkt er geen hond meer mee. Dan gaan wij gelijk van alle kijkcijfers boven het miljoen, dan gaan we naar de 500.000. Misschien nog wel minder. Maar wat denk je als je bij de Albert Heijn staat? Goedemorgen, kan ik hier pinnen of cash betalen? Nou, nee hoor, daar word ik gek van. Nee, ik ga elke spin opvreten die ik zie. Ja, dat is wel gezond ook volgens mij. Ja, en zoveel spinnen zie ik niet. Het is hier brandschoon. Nou, er hangen er wel een paar. Ik zag vanmorgen nog zo'n hele zwarte met van die zwarte poten. Nou, maar die moet je dan ook opeten, hè? Ja, nou. Nee hoor, ik ga gewoon alle spinnen die ik tegenkom, die vreten kop. Ik ga niet zingen, daar word je helemaal gek van. Groot gelijk. Ja. Ja. Erg, hè? Nou, en dan hebben we straks ook natuurlijk nog een heel leuk dilemma voor onze Brit. Ja. Onze gast van vandaag. Ja. En mochten jullie nou ook leuke dilemma's hebben voor te leggen, dan kunnen jullie die altijd insturen. Ja. En dat kan je dan doen via dilemma@watgoed.nl. Met drie E's. Oh ja, met drie E's, want dan klinkt het lekker lang. .nl, dus ja.
dilemma@watgoed.nl. Ja, nou, we zijn benieuwd natuurlijk. Stuur maar in. Ja, stuur hoor, mensen. Leuk. Ja. Nou, moet je luisteren. Ik ga tikken weer op het glas. Ja. We gaan naar de volgende rubriek. Ja, en wat en dat is die? Dat is een hele leuke. Wat dan? Nou, dat is namelijk positieve roddelen. Oh. Want roddelen is eigenlijk kwaad spreken. Ja. Hè? Maar wij doen dat niet. Wij roddelen positief. Oké. Okay. En dat is dan natuurlijk een positieve blik op shownieuws en BN'ers. En deze week staat centraal het woord liefde. Ja, liefde. Ja. Oh ja, nou dan is er wel wat te melden. We hebben bijvoorbeeld Aniek. Sorry, dat is een leuke samensmelting trouwens. Anouk en Dominique. Oh ja, die zijn getrouwd samen. Die zijn natuurlijk getrouwd. En die hebben tijdens een concert, heb je het gezien? Nee. Er kwam zo'n hele grote boog met witte rozen, geloof ik. En daar gingen zij op een gegeven moment staan. Het was tijdens het concert van haar, hè? Ja, op het Malieveld volgens mij. Ja, Malieveld, ja. Daar hebben ze hun, elkaar het jaarwoord gegeven. En dat was wel heel spectaculair. Zou jij dat ook doen? Kan. Als je popstar was. Popstar. Kan. Maar ja, ik bedoel, wij zijn getrouwd. Wij hoeven dat niet meer te doen. Ja. Oh, weer roesten. Nou ja, en dan was er natuurlijk ook heel veel babynieuws. Ja. Nou ja, ik zie hier staan Jamie Trinité. Maar ik ken hele Jamie niet. Jij? Nee. Wie is dat dan? Is dat de zangeres? Jamie Trinité. Of is het een presentatrice? Ja, misschien als we haar gezicht zien dat ik het wel weet. Maar die krijgt haar eerste kind. Wacht even. Een zoon. Oh, een zoon. Kijk jij even op Google. Ja, wacht even. Dan moet ik hem even van de vliegtuigstand zetten. Want anders... Wacht even. Want anders kan je namelijk niet op de internet. Ja. Ja, wacht nou even, Kees. Wat doe jij nou? Berichten zitten ja, bekijken. Nee, dat doe ik toch helemaal niet? Hé, Dolly. Oh, het is een man. Oh, het is een Nederlandse presentator. Nou, leuk. Hij krijgt dus een zoontje binnenkort. En Lauren Verster is ook zwanger. Die ken je wel, toch? Nee, die ken ik ook niet. Nou, joh, die ging vroeger met, hoe heet hij ook weer, van hoe heurt het je eigenlijk? Oh, Jort Kelder. Ja, Jort Kelder. En is zij model? Zij is heel leuk. Nee, ze doet ook programma's. Dan gaat ze bij rijke mensen langs en zo. En gaat ze dat allemaal bekijken en interviewen. Oh, heel leuk. Lang blond haar zo. Ja, dus ze krijgt ook een babytje. Ja. Nou, en natuurlijk Marieke Elsinga, hè. Dat, oh ja, Marieke Elsinga. Ja. Zij zit bij... niet 538, nee. Ja, nou bij zo'n radiogebeuren. Ja. Ja, want zij was een tijdje uit zijn roulatie. Toen dacht iedereen dat ze een burn-out had. Maar dat was waarschijnlijk gewoon de misselijkheid van dat kindje. Die ging kotsen. Ze zei, ik ben heel moe, maar dat kan ook van de zwangerschap zijn. Ja, vindt ze een leuke meid. Ik ben blij dat ze heeft het babytje al gevoeld. Dus dat gaat tot nu toe allemaal goed. Dat is leuk. En Romee Strijd krijgt een tweede dochter. Oh ja, dat is zij inderdaad van de... Zij had van die engelenveren. Hoe heet dat ook weer? Victoria's Secret. Ja, dat deed ze allemaal. Ja. Nou ja, tweede kindje. Een tweede dochter krijgt ze. Maar ja, dan kan zij de carrière natuurlijk wel vergeten, neem ik aan. Nou, dat lijkt mij ook lastig, ja. Kijk, bij één trekt het nog wel allemaal terug. Maar bij twee moet die huid en al die pezen en die spieren moeten allemaal weer terug. Is dat bij jou allemaal goed gekomen van onder? Nou, van onder? Ik heb het over een buik. Oh, de buik. Nou, dat bedoel ik ook. De buik. Nee. Ik ben wel een beetje geschonden uit de strijd gekomen. Ja, nou ja, meid, moet je luisteren. Je bent met mij getrouwd. Wat even. Niemand die het ziet. Nou ja, joh, je hebt er toch een kind voor terug. Nou, dat vind ik ook. En nog wel twee. En Romy strijdt inmiddels ook bijna. Ook twee meiden. Ja. Nou, leuk toch? Nou, ik vind het enig. Nou, en dan hadden we natuurlijk ook nog helemaal... Douwe Bob, hè? Wat dacht je daarvan? Ja, nou, dat waren er niet één en twee. Dat waren er drie. Drie! Bij drie verschillende vrouwen. Maar dan denk ik... Dat wordt wel duur in de maand, hè? Want je moet wel betalen. Ja, dat klopt, dat zal. En die vrouwen zullen ook wel denken... Ja, moet je luisteren, ik heb een kind voor jou. Ja, hallo. Dat kost luiers. Die dure melkpoeders tegenwoordig, die zijn ook niet meer. Dat hebben wij in de bijstand gezien. Zo'n bus kost inmiddels bijna 16 euro. Ja. Dus hij zal toch moeten gaan betalen, neem ik aan. Ja, natuurlijk. Ja. Nou, en er was ook nog iets anders. Want we hadden het net over die boerderij van Raven. Dat enorm populair programma. Daar was hij ook met die Katja Schuurman. Oh, daar heb ik iets van opgevangen, ja. Iemand had het erover. Wat was het precies dan? Nou, het schijnt zo te zijn volgens, ook van die Juicy's knalen, van Juicy's knalen. Juice Channels. Ja, precies. Dat zij hebben samen iets gedaan op de toiletten.
Hé? Ja, helemaal gemeenschap gehad. Laat ik het netjes uitspreken. Laat gemeenschap? Ik het gemeenschap gehad. Nou, dat klinkt gehad. Echt uit 1950. Ja, maar weet je, ik vind dat een woord neuken toch niet echt. Nee, dat kan ook niet. Nee, dat piep. Ja, doe maar piep. Ja. Nou ja, meid, dus ja, ik weet niet of het allemaal waar is. Maar hij zal wel heel sterk zaad hebben. Dus ik hoop niet voor Katja dat zij straks weer zwanger is. Nou, ja. Misschien wil ze nog wel een tweede. Nou, misschien ja. Was dat de opzet. Ja, maar zij is ook niet meer zo piepjong hoor, Katja. Nee, dat klopt. Maar zij zit nog een beetje in die verwerking van die scheiding. Maar zij had iets met paddo's of zo gedaan. Dan kreeg ze helemaal, ze had paddo's genomen. En dan kreeg ze helemaal nieuwe inzichten over hoe die scheiding, ja, hoe dat eigenlijk was gekomen. En hoe ze dat had kunnen voorkomen. En hoe dat in de toekomst anders moest en zo. Oh. Zou jij dat durven, zo'n paddo nemen? Hoe moet je dat opeten eigenlijk? Moet je dat roken? Nou, net als zo'n champignon in zo'n bakje. Gewoon wat je eten? Koopt bij de supermarché. Dat denk ik wel. Ik zou het wel een keer willen ervaren wat zo'n paddo met je doet. Ja? Maar dan moet jij er wel bij zitten. Want ja, stel je voor dat je een toeval krijgt. Ja, dan kan ik 112 bellen. Ja, oh, nou, wat zijn we negatief aan het praten, zeg. Nee, dat is... Ja. Wat? Dat komt toch altijd weer goed. Maar ik zou het niet durven, zo'n paddo. Ik zou het nog wel een keertje in mijn leven voordat ik zelf een paddo willen doen. Oh ja? Ja, ik zou een paddo willen doen. Oh, nou, dat onthouden we voor als je nog eens een keer bijvoorbeeld... wanneer geef je weer een feestje als je 65 wordt? Ja, ja dan moeten we dan nog kopen een wij voor jou een doosje met paddo's. Ja, en dan gaan we gillen, joh. Gaan we gillen. Nee, weet je, ja, ik wil ook nog even positief afsluiten deze rubriek. Ja. Want ik heb natuurlijk ook nog bij Raven gezeten op de boerderij van Dorst. Dat klopt. Met Caroline van de Klas. Dat was zo leuk, hè? Nou, meid, het was zo leuk. Nou, Raven kende ik natuurlijk al, maar die Caroline van der Plas kende ik helemaal niet. Nee. Maar één en al positiviteit, die vrouw. Ja, ja. Zo leuk. En weet je wat het is? Als iemand positief is, dan slaat het bij mij naar binnen. En dan krijg ik dat vanzelf ook weer. Ja. Ook al zou je dan eventjes in een dipje tijdens die opnames zitten en je kijkt naar haar smoel, dan kom je al helemaal weer, helemaal kom je in de positiviteit. Ja, ze is leuk mens. Zij is recht door zee en ze zegt waar het op staat. Daar houdt Nederland van, want dat zij klopt. Is met zetels al helemaal gestegen in de peilingen. Klopt. Ja, ze staat in de peiling op derde partij. Ja, het is ongelooflijk. Ja, ik gun het haar zo. Ik gun het haar. Nou, moet je luisteren. En dan heb je natuurlijk nog die Armin van Buren. Weet je wel, dat is die van de... Hoe heet ze het? Hoe heet dat? Ja. Ons mooie exportproduct. Ja, dat exportproduct. Ja, dat ze met die platen draaien ze en dan gaan ze scratchen en zo. Ja, weet ik hoe. Ja, dat heet scratchen volgens mij. Oh. Ja. Nou, die is gaan mediteren. Ja, en hij schijnt daar helemaal van opgeknapt te zijn. Gaan mediteren. Oh ja? Had hij het nodig? Ja, dat weet ik dus niet. Ik spreek hem nooit. Ik heb hem trouwens nog nooit gezien. Dus dat weet ik niet. Maar zou het goed zijn voor jou? Zou jij niet gaan mediteren? Of is dat niks voor jou? Nee, voor mij niet. Voor jou wel. Dan moet welke ochtend hier in de tuin gaan zitten. Met de vingers zo. Ik hou er ook niet van. Nee, ik heb daar geen geduld voor. Nee, ik denk, 's morgens als ik uit bed spring, denk ik, hup, eerst een kop koffie en dan ga ik aan de gang. Ja, wat ga ik allemaal doen vandaag? Oh ja, dat wil ik doen. Dat heb ik gisteren niet gedaan op het thee. Ja, ik ook. Ik kom uit bed. Ik word wakker. Ik doe mijn dus eraan en mijn pantoffeltjes. En ik kom die trap af. En zit jij hier dan aan die tafel. En dan met een café. En dan neem ik ook een café. Want dan kan je lekker van poepen. En dan denk ik, nou, voor de douche, dan is dat er vast eruit. Ja, weet je, dan begin je positief. Willen we dit allemaal weten? Nou ja, het is een podcast. Ja, ja dat, daarom. Ja, nou, dan moet je praten. Het is geen poepkast. Nee, het is geen poepkast. Het is een deze podcast in. Ja, maar goed, mediteren is niks voor ons dus, hè? Nee, dat vind ik ook. Nee, klopt. Nou, moet je luisteren, wij gaan door. Wat goed! Nou ja, het is zo dat we dus elke week willen we eigenlijk een BN'er... Die willen we een beetje extra in het zonnetje zetten. Dus die iets gepresteerd heeft of iets meegemaakt of weet ik veel wat. Dus ik wou eigenlijk aan jou vragen, wie zou jij deze week daarvoor geschikt vinden? Ja, nou, voor mij is deze week gewoon echt nummer 1. Dat is Raven van Dorst. Ja, ik heb natuurlijk bij hen op de boerderij geweest. Hen. En ja. Oh, haar wordt hen. Ja, dat klopt. Ja. Oké. Okay. Ja. Ja, goed. Nou, en Raven, die had gewoon vorig jaar... volgens mij hadden Caroline van der Plas en ik rond de 700.000 kijkcijfers. Was heel hoog toen al, want helemaal goed. Maar zij heeft gewoon nu dit... Oh nee, hen. Ja, ik moet even wennen. Dus hen heeft... Hen heeft... Ik vind het heel ingewikkeld. Ja, dan moet je even... Ja, bij hen denk ik aan hen, een groep mensen. Weet jij wel? Bent uit ja, de jaren 60. Ja, ik moet even wennen. Nou, in ieder geval... Jij bent nog ouder, joh. Hen zat gewoon rond het miljoen kijkcijfers. Okay. 2 weken op een rij al. Ja. Dus, Raven, gefeliciteerd. Ja, top, Raven. Top, top. Jij bent de winnaar van de week. Supergoed gedaan. Ja, ik vond het zo goed van haar. Klopt. Ja. Nou, moet je... heel goed. Ja. Moet jij niet een keer tikken aan dat glas? Want ja, ik ben de hele tijd... Mag ik een keer tikken? Ja, alsjeblieft. Maar ik ben bang dat hij springt. Nee, joh. Oh. Oké. Okay.
Wat goed! Wij zijn natuurlijk heel erg positivo's, hè? Ja, dat klopt. Dus wij kunnen van het slechtste nieuws, daar kunnen wij nog een positieve draai aan geven in deze podcast. Nou, luister. Ja. Wat stond er deze week in de media? Nee, die Poetin. Poetin? Oh, die van Rusland. Ja, van Rusland. Die gaat natuurlijk wel eens ergens anders heen, of naar het buitenland of wat dan ook. Ja. En het schijnt zo te zijn dat als hij dus poept, dan wordt zijn ontlasting niet gewoon door de wc weggetrokken. Nee, die wordt door iemand, hè, het zal je functie meer zijn, wordt dat dus opgevangen en meegenomen. Waarom? Omdat hij als het dood is dat iemand dat die ontlasting gaat onderzoeken en dat ze dus heel veel dingen over hem te weten komen. Welke ziektes heeft hij? Waar heeft hij kans op om te krijgen van ziektes? Gewoon zijn hele staat van zijn, zeg maar. Dus dat wordt allemaal meegenomen terug naar Rusland. En dat is natuurlijk weer het positieve. Want het blijft dus niet in het buitenland achter. Hij neemt zijn shit wel mee. Ik snap het. Ja. Wat een verhaal. Ja, gek hè? Nou, wat erg. Daar word je toch helemaal kierwiet van als je zo moet leven? Maar zouden die mensen die de poep weghalen ook betaald worden? Ja, natuurlijk. Die hebben toch gewoon een functie? Oh, wat een raar beroep. Ja. Nou ja, moet je luisteren, het is prima. Nou meid, en weet je wat ik nog gehoord heb van de week helemaal in Duitsland? Daar is een Nederlander beschoten tijdens een jacht. En die werd aangezien voor een beeld zwijn. Was die zo lelijk dan? Ja, geen idee, ik was er niet bij. Maar die man is wel buiten levensgevaar. En het zwijn dat leeft nog. Oh, nou gelukkig. Ja, waren ze aan het jagen dan? Ze waren aan het jagen, dat schijnen ze nog te doen. Dat schijnt leuk te zijn. Ja, nou, dat is natuurlijk niks voor jou, want jij bent natuurlijk helemaal voor de dieren. Ja, weet je, als er een heel groot overschot is en het moet, kan ik me er wel iets bij voorstellen. Ja. Maar dan moet het wel professioneel gedaan worden. Maar gewoon voor je lol op een dier schieten, dat snap ik niet. Nee. Maar nu had hij dus zijn maatje te pakken. Nou ja, het is gelukkig goed afgelopen. Ja, gelukkig wel. Ja, ja. Nou, dat klopt. Nou, en dan hebben we het natuurlijk ook al hele tijd over dat gas. Die gaskraan dicht. Ja, nou, ik vind dat helemaal niet zo erg. Het positieve ervan is, dan kruip je lekker bij elkaar dicht op de bank. Lekker, helemaal gezellig. En, nou, ik wil niet met jou dicht op de bank zitten, hoor. Nou, ook niet met een lekkere dikke trui aan. Ja, en dan twee hondjes ertussen. En dan de televisie aan. Kaarsje aan. Dekentje over. Ja, dat, ja, sowieso. Dat is allemaal leuk. Ja, weet je. Kleurrandje. Probeer het eens om te buigen naar een positiviteit. Zoals ik nu zeg over de gaskraan dicht. Ja, nou meid, moet je luisteren. Het moment is daar eindelijk. Ik vind het zo leuk. We gaan inbellen met Brit. Ja. Brit Dekker. Wat goed. Ja, we gaan haar bellen. Ja, ik hoor haar. Nou, hallo Brit. Oh, lieve schat, wij hebben een vragenlijstje. Want let op, wij zijn op zoek naar positiviteit. Dus ik heb een aantal vragen. Zal ik beginnen, Eer? Ja, want wij dachten, dan zijn we bij jou aan het juiste adres voor positiviteit. Toch? Ja, geniaal. Nou, wat is jouw positiefste nieuws van deze week? Ja. Ja, van deze week is denk ik toch wel dat ik nu op de stal woon bij de paarden. Terwijl gewoon een kleine tour. Oh, ja, je bent verhuisd. Wat leuk. Vlak bij de paarden. Ja, oké, jongens, kijk. Je gaat van de slaapkamer. Ja. Loop je gewoon zo. Oh, heerlijk. Ja, en dan kom je dus. Wat goed. Oké, dit is echt abnormaal. Tada! Meid. Oh, wat heerlijk. Ja, wat goed. Wat goed. Ja, echt goed. Het mag er zijn. Mooi, hoor. Meid, geweldig. Het is wel een soort van droom dat je gewoon wakker wordt van paardenhoeven. Dat is echt een meidendroom. Leuk, dat zijn inderdaad goede dingen in je leven. Nou, en in het algemeen, zou jij jezelf omschrijven als een positief mens? Ja, ik denk het wel. De positiviteit red je altijd wel. Soms als je echt bijvoorbeeld je heel slecht voelt en dan probeer je positieve dingen te denken. Het gaat echt niet. Kunnen er ook niks aan doen. Dus het is altijd heel makkelijk om te zeggen, denk positief. Maar ik draai altijd wel een positief dingetje aan dingen die helemaal niet leuk zijn. Dus dat heb ik wel gelukkig. Hé, hey, lieve schat. En wat is jouw favoriete positieve lied? Ever. Ja, oké. Okay, dat wisselt heel erg. Want op een gegeven moment ben je klaar met een nummer. Maar kennen jullie dat liedje Ik ben kachel? Nee. Van wie is dat? Nou, dat is dus nieuw. Maar ik hoor hem de hele tijd. Oh. Het is iets van, ik ben kachel, daarom dat ik waggel. Ik drink wodka,
vandaar dat ik kapot ga. Chardonnay, ga je met me mee? Het is echt zo. Ja, ik ken hem. Ik, oh, heb, ja? Hem, ja, ik heb hem. Ja, ik heb hem een paar keer gehoord. Ken je hem? Ja, ja, ik vind het zo grappig. Oh, dan gaan we zo. Ja, hij is zo goed. Ja, we gaan hem straks. Ik ga hem Erika straks even laten horen. Oh ja, leuk. Ja, ja, hij zit meteen in je hoofd. Ja, dit is wel een hele moeilijke vraag. Maar ik vind het altijd wel een mooie vraag. Wat was de mooiste dag uit je leven? Of moet die nog komen? Ja, mijn mooiste dag uit mijn leven was gewoon dat ik... het contract waarin stond dat ik George, mijn paard, kreeg... Ja. Gewoon zo uit de printer zag rollen. Ja. En toen ik daar een handtekening onder zette en ik kom op, dat ik hem kon ophalen, dat vond ik echt, echt heel vet. Ja, ja, dat snap ik ook. Ja, natuurlijk. Dat is zo'n speciaal moment. Zo bijzonder. Ja. Kijk, ze kunnen daar wel niet praten, maar je hebt toch altijd het idee dat je gewoon echt een maat voor het leven hebt. En ik moet zeggen, tegenwoordig, het is ook wel gewoon handig om een vriend te hebben die gewoon een maat die niks doorlult. Want je weet niet of je tijd me kwijt kunt. Ja, ja, dat snap ik. Ja. Ja, dat klopt. Ja, natuurlijk. Kijk, dat is toch vet mooi dat je gewoon hier zo aan de bak... Ja, meid. Geweldig. Ja. Geweldig. Ja, en het geniaal is, de buren, dat zijn mensen dus uit Thailand, uit Japan. Je hebt er allemaal geen last van, joh. Nee. Oh ja. Kun je ook niet verstaan. Nee, wat fijn. Wat heerlijk. Maar je kan natuurlijk niet zeggen waar het is. Brabant. En ik moet zeggen, ik ben dol op Brabant. Ik vind eigenlijk altijd mensen in Brabant en Friesland aardiger dan gemiddeld Nederland. Ze zijn altijd een soort van hand omhoog, een praatje, flikker je van je fiets, helpen ze je nog in plaats van dat je raar wordt aangekeken. Oh, ja, en ze zoals vroeger. Ja, en ze zeggen waarschijnlijk gewoon op de straat tegen elkaar, goedemorgen. Ja. Of, klopt. Ja, weet je, dat is een heel klein... Goedemorgen. Ja, het is één woord, maar het is dan gelijk gezellig. Ja. Goedemorgen. Dat geeft wel een lekker sfeertje. Ja. Ja. Maar het is wel echt zo, want ik zei laatst in Amsterdam tegen iemand, goedemorgen. En toen keek diegene aan als zo van, wat moet je van praat mij? Je nou tegen? Ken ik jou? Ja. En toen dacht ik, oh, wow, ik was natuurlijk eventjes Brabant gewend. Omdat iedereen dat daar doet en in Amsterdam is het weer niet normaal. Nee, dat is ook heel anders. Dan moet jij geen goedemorgen zeggen hoor in Amsterdam. Ja, dan kijken ze je vreemd aan. Ja. Nou ja, ik heb een vraag en ik weet eigenlijk al het antwoord. Maar ja, ik denk, dan laat ik Erika even in het gewissen. Van welk gerecht word jij intens gelukkig? Dat weet ik ook. Oh, niet zeggen. Nee. Het begint met een F. Gok is dan? Het begint met een F en het eindigt met een T. Ja, friet. Ja, ik zeg is dat nog steeds zo, Brit? Hoe kan het? Ja, en ik zit dus heel dicht hier bij de Belgische grens. Dan heb je dus Vlaamse friet. Echt geweldig. Ja, ja, daar ga je helemaal op los. Lekker. Wat goed. Wij hebben een rubriek. Dat is een dilemma aan elkaar voorstellen. Nou hebben we voor jou ook een dilemma. Ja, het is vreselijk hoor. Of je moet overal te paard naartoe. Of vanaf nu hin ik je in plaats van lachen. Wat zou je kiezen? God. Ja, het is echt ver hoor, van hier in Brabant. Ik moet zeggen, de dichtstbijzijnde winkel lopen, het is 20 minuten. Dus nee, doe maar Hinneke dan. Echt? Nee. Ja, jij gaat dus inderdaad in dat dilemma niet overal zijn paard naartoe, maar jij gaat liever Hinneke als je moet lachen. Ja. Nou, moet je luisteren. Lieve schat, ik weet dat jij druk hebt. Jij moet nog weg. Ja. Ik bedank jou enorm voor dat je onze gast deze week wilde zijn. Superleuk, Brit. Doei. Wat goed. Nou, moet je luisteren, lieve schat. Wij gaan afsluiten. Wij gaan afsluiten, ja. Wij gaan de afsluiter doen. Even tikken weer, want Brit is uit het beeld. Huppakee. Ja, nee, we hebben nog de afsluiter. Ja, nou, en wat was dat ook weer? Dan moeten we iets zeggen van elkaar. Ja. Jij kan mij wel vermoorden om dat. Oh. Maar toch hou je van me om dat. Zal ik dan eerst met jou beginnen? Ja, dat is goed. Ik kon je deze week wel weer vermoorden om dat. Nou. Ja. Wat heb ik nou weer gedaan? Oh, dat moet ik zeggen dan natuurlijk. Ja, ik snap het. Ja, ik kon jou wel vermoorden. Wat was het ook weer? Ik kan me niet voorstellen dat er iets is. Ja. Ja, toch elke keer dat ik dan in de auto van jou op mijn kop krijg, als ik bang ben en me die deur weer pak, of dat ik weer geel, omdat jij dan te dicht naar een rotonde gaat, waar je tegenwoordig ook moet stoppen, omdat die fietsers hebben voorrang. En dan dat jij mij dan, ja, dat jij zegt, stap de auto maar uit, stap de auto maar uit. Maar ik kan daar toch niks aan doen, Eer?
Nee, maar luister, mijn vermoorden, ik wil jou wel vermoorden, omdat gaat daar ook over. Want wij rijden hier van de week weg en jij reed een keer. En het is een bestemmingsweggetje, hè? Dus dat was alleen voor mensen die er even moeten zijn. En jij gaat gewoon vol gas, gewoon tegen de 60 aan op zo'n lullig weggetje. En maar schakelen met dat ding en zo. Dan denk ik van, waarom doe je dat? Rij rustig. Dat was waarschijnlijk om 11 uur. Dan zijn al die kinderen al naar school. Nee, dat is gelul. Nou ja, moet je daar eens mee. Je doet het overal. Je rijdt gewoon veel te hard. En als een ander rijdt, dan heb je allemaal commentaar. Ja. Nou ja, weet je, dus we zitten eigenlijk in hetzelfde schuitje. Ja. Jij hebt commentaar op mijn rijgedrag en ik op jou schelden naar mij als ik steeds maar geel. Ja. Nou ja, maar ik hou toch wel van je, omdat jij vanavond voor mij gaat koken. Ja, het is jouw avond. Wij koken om de... Wel lullig, want ik heb ook nog een vergadering. Maar goed. Okay, ja, nou moet je luisteren. Jij wil in de gemeenteraad. Ja, nee, dat klopt. Ik ga koken. Nou, moet je luisteren. Ik neem nog... En dat is ook trouwens weer, want dat is wel grappig. Ik hou van je omdat, want dat wou ik dus inderdaad zeggen. Nou, ik heb benieuwd. Heel veel in de tuin gewerkt de afgelopen dagen. En stukken gelezen en zo. En dan heb jij dagen achter elkaar gekookt voor mij. Dat vond ik heel lief. Oh ja. Het was nog lekker ook. Nou ja, lieve mensen, dit was het. De eerste podcast van Wat Goed. Tot de volgende keer. Ja. En blijf positief denken. Ja, dat vind ik ook, mensen. Au revoir, hè. Au revoir. Au revoir. Proost. Proost. Wat goed. Meer zien? Ga naar kijk.nl. Kijk opent je ogen.